Tijdens een roadtrip door de VS profileren ze zich op de sociale media als een droomkoppel Gabby Petito en Brian Laundrie, met massaal veel volgers tot gevolg. Tot getuigen zien hoe Gabby rake klappen krijgt van haar verloofde. Er volgt een politie-interventie. There's two people saying that they saw him punch you. Well, to be honest, I definitely hit him first. Where'd you hit him? I slapped him in the face. De agenten beslissen om het stel 24 uur van elkaar te scheiden. Wat ze niet beseffen is dat Gabby verstrikt zit in een gevaarlijke relatie met Laundrie die maar één ding wil: de controle over Gabby. If you're in a relationship and that relationship maybe has some unwritten rules in it, you're not allowed to do this, you can't wear dresses like that, you can't talk to your ex-boyfriends, you can't talk to any men at all. You lose choices, you lose freedom, you become completely trapped in the relationship, unable to leave it, frightened to leave it, and that's when it's really dangerous. Dichter bij huis belandt politica Ilse Uitersprot in zo'n gevaarlijke relatie. Die bekoopt ze met haar dood in augustus 2020. De dader is haar partner. Hij is in het verleden al veroordeeld voor geweld en stalking. Een ex omschrijft hem als extreem bezitterig, jaloers en gewelddadig. There are different types of controlling person. Overrepresented are people with antisocial personality disorders. They think that they are at the top of every hierarchy and they're entitled to own their family and their children. There are other people who are not personality disordered but who are dependent on relationships for their status and for their identity. You take that away from them and they can't cope. They just won't, they see it as an injustice to them. So they end up punishing that person for leaving them. De dwangmatige controle die deze personen uitoefenen op hun partner kan heel uiteenlopende vormen aannemen. Some people think coercive control is psychological abuse. They think they are one and the same thing, but that's not what it is. So if you think of coercive control as an umbrella, and underneath that umbrella we got this picture that we use. It's got things like violence, financial abuse, sexual abuse, psychological abuse. They're all tactics that will help this person achieve control, because their ultimate motivation is to trap somebody in a relationship. Op basis van uitgebreid onderzoek heeft Jane Monckton Smith vastgesteld dat gevaarlijke relaties doorgaans 7 fasen doorlopen voor ze uitmonden in moord. Eerst en vooral is er een persoon met controlerend verleden betrokken. Die toont hals over kop extreme toewijding, waarna de relatie al snel gedomineerd wordt door controle. Maar een trigger, bijvoorbeeld een breuk, doet de controle wankelen, met nog meer controle of stalking tot gevolg. Tot de partner plots van focus lijkt te veranderen, om de moord te plannen en uiteindelijk overgaat tot de daad, soms gevolgd door suïcide. If you want the really big risk markers, controlling patterns is the big one, really is the big one. The second one is violence, but not necessarily violence that's going to break a bone. Anything, pulling your hair, pushing you, sitting on you, any kind of violence at all. The third one is separation. Separation. You got those 3 together. The risk of homicide, according to research, raises by about 900%. Aan deze hoeve in Oostkamp komt de politie gisteravond massaal ter plaatse. Ze vinden er de levenloze lichamen van 2 kinderen van 5 en 8. Wanneer een landbouwer vorig jaar in november zijn 2 dochters vermoordt, lijkt hij in eerste instantie in een vlaag gehandeld te hebben. And we think, oh, it happened in a moment and it was spontaneous and the red mist came down and nobody could have predicted it. Actually feel quite sorry for him. The reality is that these homicides are planned and they generally happen after a separation or a threatened or imagined separation or some big life change that's going to disrupt this person's control of their life. Achteraf blijkt dit ook het geval bij de landbouwer. Hij heeft de moorden grondig voorbereid, wellicht uit wraak op zijn vrouw die hem enkele maanden voordien verlaten heeft. Getting out usually takes help. It usually takes a plan, especially if you think that leaving is going to cause issues.
And lots of the time, victims of coercive control know that leaving is going to cause issues for them. Maar vele partners durven niet te vertrekken net uit angst voor die gevolgen. The victims will start to self-regulate. So they're under so much control and they're being monitored all the time and they're being tracked. And anything they do, this person always seems to find out somehow, and they become a bit paranoid, so they start to self-regulate. I'm sorry that I'm so mean, because sometimes I have OCD and sometimes I just get really frustrated. Not like mean towards him, I just like... Ook Gabby past haar gedrag aan en neemt de schuld op zich wanneer de politie haar ondervraagt over de klappen die ze kreeg. Op geen enkel ogenblik vraagt ze levensreddende hulp aan de politie. Amper een maand later wordt ze het slachtoffer van dodelijk partnergeweld. Haar verloofde stapt later zelf uit het leven.